Diese Botschaft wordt uitgeschickt van Lebenswasser en de Cuauhtémoc, Chihuahua, Mexico. Für mehr Informationen bitte vindt ons am internet bij lebenswasser.org. We gaan toffas vandaag. Ik wil een paar dingen zeggen daarvan. En je moet hebben met vrouwen even. So ik wil een paar dingen zeggen van toffas. Maar dat wat ik hier zei, dat is ook op de boodschap wat die kan oppikken, wanneer je wil. Dat is ook op ons erf, wanneer je door bloos wil horchen. In Matthäus 28, Jezus deed mir gereut om trainen naar zijn voeder voeren en dan zegt hij te zijn jingen zo dit. Hij zegt, dan gaat nu naar de volken van de wereld en merkt aan te leerlingen en duipt aan in de naam van den Vader, van dem Zoon en van dem Heiligen Geest. Leert dan alles te doen wat ik je bevolen heb en verlaat je daarop, ik zie immer bij je wat om een van de wereld. Hier in dit vers heb ik drie dingen wat ons wichtig zijn. Eén ding is geloven. Hij zegt goed en merkt het te leerlingen. Leerlingen meint jenen, dat meint zonen wat ten geloven gekomen zijn. En zo wanneer we taufen, dan zeggen we taufen op geloven. En geloven aan Jezus Christus, dat we jenen zijn. We hebben Jezus aangenomen. En zo dat is het eerste ding. De tweede ding is, hij zegt, tauft hij in de naam van den Vader en Zoon en Heilige Geest. En de derde ding is, zegt hij, leert aan alles te houden. En zo we blijven aan geloven, taufen, wassen. En dat is wat we hier in dit vers vinden. Hij zegt, goed dat hem geloven brengt, dan tauft hij en dan zal hij wassen. En de tweede vers wat ik wil lezen, dat zit Römer 6. Römer 6 vers 3 wat zegt zo dit. Oder weet je niet dat we alle, die we in Christus Jezus gedoopt zijn, in zijn dood gedoopt worden? We worden durch den Doop met hem tot im dood begroeven, dat zoals Christus durch den Vader zijn herrlichkeit kunt van dood opgewekt worden, we kunnen een nieuw leven wandelen. Wanneer we met Christus zijn eind geworden durch zijn dood, als hij op zich neemt, waar we zich ook eind met hem tot im opstand vom dood zijn. We weten dat ons oude mens met hem tot gekreuzigd is, zodat het met onze zinnen Körpern einhoudt en we de zin niet meer deuten. So hier in deze versen, da redt Paulus van dit beeld van dat we zijn met Jezus tot gestorven, met hem tot begroefd en met hem tot opgestaan te nieuw leven. En so dat is wat we zeggen, wat de taufe bedient. Dat is een teken, dat is een öffentliche Zeugnis, dat ik zie te mijn oude leven gestorven en opgestaan te nieuw. We hebben in het Oude Testament een zeer interessant beeld van dit, dat is waar God Israël raden deed uit Egypte. En zo zij waren ware geboren, zo te zijn, in Egypte durch dat bloed ohne deren. Dat is wat een van dood raad. Dat bloed ohne deren. Maar de nächste stap wat God deed, hij nam dat volk en leid en durch een woede. En weet je, dat is een beeld van dat zij weer nu afgesneden van dat slavenleven in Egypte. En dat is wat we zeggen, wat we geloven, wat de taufe bedient. Dat we zijn afgesneden, we zijn uitgetragen uit ons slavenleven en je zin. We zijn gestorven met Jezus, we zijn begroefd en opgestaan. En zo Israël, ze verlaten Egypte, ze gingen zo te zijn in Bhutan, wo we kunnen zeggen, ze waren door begroefd. Kwamen een andere zijde uit in een nieuw leven aan. En vandoor nam God aan naar de berg Sinai, wo hij aan leert te houden alles wat hij wil hebben, wo hij aan dat gezet geeft. En hij leert aan zijn volk en zo wieder. En zo waren, kunnen we zeggen, zijn we door de geloven, taufen en wassen. En zo vandaar, wie dan onderdukken, wenn deze oorzaak, wenn we geloven dat de Bijbel leert, dat we zijn gestorven, begroefd en opgestaan te nieuw leven, en dit is een beeld ervan. En zo, we waren dat, den wij doen, deze kerk. Nog een ding wat ik wil zeggen is, de taufkandidaten, we hadden een ganze herd, en zo sommige van hen waren bloos een ganz korte Zeugnis geven, en sommige worden een längere. Dat is dan wo en zit. Nou, dat is gleich zo. Dat heeft te doen met de tijd. We hebben niet tijd om alle een lange Zeugnis geven, zo we leiden niet wählen. En zo sommige hebben ze gewählt, een beetje längere, vielleicht 2-3 Minuten, sommige waren bloos hauptsächlich eine Land sein oder so, aber wir wollen das doch klar machen, dass sie öffentlich sein, dass sie haben Jesus angenommen, sodass jeder eine kriegt die Gelegenheit, dort zu sein. Wir haben mit den alle geredet, wir haben die alle sozusagen mit ihren Top gekommen, meine frühen Akten, das mal
En zo, dat ze de ganze herd persoon wat zijn, ze hebben Jezus aangenomen en op den geloven willen zich taufen laten. Zo, ik wil vragen dat we ons opnemen, mag nog met je te beten en gaan we even naar de taufas. Himmlische Vater, we danken dir für diese tijd. Wir weten dat, Herr, dat dit is een ding wat u ons bevolen hast. En we willen gehoorzaam zijn. Ik bid voor de toffe kandidaten, wat er nu in moeten aangaan, dat dit werkelijk wordt veranderd im leven, dit werkelijkheid worden, dat zij zijn gestorven ten zindelijk leven, zij zijn opgestaan ten nieuw leven, durch den Glauben an Jesus Christus. Dankzij, Herr, für jeder einer, wat hier ist, wo du uns alle top sehen. In Jesus' Namen. Amen. Hi, mijn naam is Alyssa Cornelson. Ik heb Jezus in mijn hart en ik wil op mijn geloven je tof zijn. Mij uit het schijn in kerkelijk helpen en ik wil weer Jezus staan. Good morning. I am Ashley J. Thiessen. I have given my life to the Lord. That is the reason I'm getting baptized today. And ever since I had Jesus in my life has been a lot better. My name is Ursula Thiessen. I grew up in a Christian home. I had God in my heart since I was smaller, until one day something happened to my friend. And I thought, why God let that happen to my friend? Then I thought he wasn't with me and he didn't care about me. And then I was just separating from him. I had struggled with this for a very long time. And I could never forget this until one day I went to youth camp and they had a special evening there, and the message that they had there, it touched me a lot. And then I went into the bathroom and I sat on the floor and I just started to cry, and I was thinking of what I had done. And then I stood up and I cried to him, and then I asked him to forgive me for what I had done, and that's where I got closer to him and I knew he had forgiven me. I thank God, especially for my family and the friends that encourage me to do stuff and that tell me never to give up. So today, as I get baptized, I want to grow closer to God and live for Him. Thank you. Hi, my name is Ivan Neufeld. I have accepted Jesus Christ as my Savior, and I'm here today to obey God and get baptized. Thank you. My name is Nita Neufeld. Not many of you know me because I haven't been here all that long. When I was 9, we were at these evening services where the speaker explained new life and what it meant to be a Christian. And even at my young age, I realized and came to understand that I needed Christ in my life. So that night, I gave my life to Christ and invited him into my heart. As the years passed and I got into my teen years, I faced many emotional battles. It seemed as though I couldn't keep one friendship going, and with having no friends, I felt rejected everywhere I went. In my mid-teen years, we stopped going to the church where I grew up in. At the time, I didn't really understand why, but it closed off my heart, both to the people around me and to God. I started blaming God for everything that went wrong in my life. We moved a number of times in a few months, and with each switch, I became a little more bitter towards God. Then one night, my dad told me that we were going to move here to Mexico from Canada. Then I became very angry, first at my parents for wanting to drag me to the other side of the world, but even more so at God for even giving my parents that idea. January 2015, we arrived here in Mexico. By that point, I had no friends I kept in touch with, and I felt very alone. It seemed as though no one cared about me, and I was left to figure everything out on my own. But one day when I was feeling especially alone, I wrote someone about how I felt, and she answered me with a verse. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. And you will seek me and find me when you search for me with all your heart, and I will be found by you, says the Lord, and I will bring you back from your captivity. Jeremiah 29:11-13. At a time like that, I had never expected to have Scripture mean so much to me. Over the next few days, I thought long and hard about that verse. I started to see that it wasn't God who was trying to hurt me, but trying to protect me. I started to see that God never left me, and that I'd never really been alone. I just hadn't accepted him.
Then late one night, I went to the Lord in prayer and asked him to forgive me for blaming him. I repented of turning against him and again asked him to fill all those empty, longing corners in my heart, and he forgave me. This I know for sure, for when I finished praying, in the corner of my mind I saw a snow white dove. I started reading my Bible and praying again, and I came to see that life with Christ has so much more meaning than without him. I've had to learn to forgive both others and myself. I had to come to the point where I could see that forgiveness is a choice, that it is not based on feelings, and that by forgiving others, I set myself free. I'm so thankful that Jesus offered himself up to set me free from the bondage of sin, and I thank God for opening my eyes that I could accept his most precious gift of salvation. Only through his strength and grace I go on every day striving to fulfill his will for my life. He truly is the only one who can fill all the empty spots in our lives, and he'll never leave us nor forsake us, just as he promised in Hebrews 13, verse 5. Thank you. Hello everyone, my name is Stacy Cornelson. I'm 13 years old and I'm getting baptized. I accepted Jesus into my heart as a little girl. I grew up in a Christian home, so I always had a Christian influence, and I'm very thankful for that. One night, when my mom was reading me a Bible story, as she did every night, I decided that I wanted to have Jesus in my heart. After my mom had left the room, I prayed and accepted Jesus into my heart. I decided then that I wanted to follow and live for him. It's the best decision I've ever made and continue making. One of my favorite Bible verses is Proverbs 8:17. It says, "I love those who love me, and those who seek me find me." It's one of my favorite verses because it reminds me that God is always there for me. The only thing I need to do is seek him. I'm getting baptized today to show everyone my love for Jesus Christ, my Savior. I'm excited to continue living my life for God and to continue growing closer to him every day. Hello everyone, my name is Delilah Froze. I grew up in a Christian home and I knew about Jesus and his love for me from small up on, for which I am very thankful for. When I was 9 years old, it became very personal to me and I accepted Christ as my Savior. Now I'm getting baptized as a step of obedience in my walk with Jesus. I look forward to growing in my relationship with Jesus and I'm excited to work in his ministry as he shows me. One of my favorite verses is 2 Corinthians 5:17, which says, "Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old is gone, the new has come." I like this verse because it confirms that in Christ, my sinful nature that I was born in has gone and that I have been made new. Thank you. Hej, min navn er Sarah Teichrup, og jeg vil fundere min luten truffende som bevis om min gloven om Jesus Kristus. Hello, my name is Tanya Thiessen, and I have accepted Jesus as my personal Savior. I love him, and I want to obey him for the rest of my life. Thank you. Hey guys, my name is Johnny Thiessen, and ik ben een christelijk hem opgewassen. Ik heb mijn ganze leven getan. En ik had hem een plan, ik wil van hem leven een dag. Van klein aan. En is ik alle waard, dat wordt zwaar. Ik dacht van jou aan, ik lees naar mijn Bijbel. Ik bid never. En zo ik weer distant to God. En ik kon je weten dat mijn own God wil komen onder troubles in leven. En voor mij werd dat depression. Ik werd hostig depressed. En dat werd zo erg, dat een nacht, ik kon entscheiden, ik wil mezelf het leven nemen. En ik kon het aber niet doen. Er wird something dat fashion wat mir nicht leid doen. En ik geloof, ik weet niet dat we God. En hij deed die nacht groot, wat ik dat wil doen. Ik werd aangesloten in mijn troon. En dan had ik een droom. En da weiß mir krank, was wird mit mir passieren, und ich nicht würde mein Leben ändern, und ich nicht würde für Gott leben. Und ich will
En ik had angst. En ik voor mijn broeder. En meer van de nacht. En ik had Jezus is er aangenomen. Dat is nu een paar jaar terug. Dat heeft me een beetje lang geduurd, maar ik wil niet hoffen op mijn glauben. Dankeschön. Hallo, mijn naam is Samuel Friesen. Ik ben wedergeboren Christ. Ik had Jezus aangenomen in mijn leven als ik 12 jaar oud was in de Bibelschool. Ik wil me bloos laten hoffen, wenn ik wil weten van buiten wat innerlijk in mij geändert is. Ik wil met mijn gemeenschap met Jezus wosen. En ik wil bloos een vers lezen. Psalm 32 vers 8, wat mij deze laatste week zou geholpen heeft. Ik wil die in je rechten en die den weg wijzen, den die goed zoals. Ik wil die een roet geven en die im uw helm. Dat zegt plus dat Jezus in controle is en dat hij mij hem gouden wijzen deed en dat ons Körper, ons Fleisch nicht mehr in controle ist. Dankeschön. Hi, mijn naam is Edgar en ik wil je plus van een kleine Zeugnis geven. Ik heb 3 maanden terug mijn leven nu God gegeven. En ik heb me tot gezegd dat ik wil God dienen en ik wil beter worden en ik wil voor hem leven. Ik wil me doorheen van de toffen doen, is een bewijs van dat. En ik wil bloß een special thank you zijn to mijn ouderen, dat ze zijn immer familie was. Dankeschön. Mijn naam is Leonard W. Brampel. Ik heb Jezus Christus in mijn hart aangenomen. Ik heb zeer veel dingen in mijn leven wat mij zeer schwer waren te ändern. En aan een dag merkt Jezus mij ook klaar dat we niet in trouble met willen, dat we met een geestelijke trouble. En ik moet geestelijk wassen wanneer ik dat wil. En ik heb veel gewassen. Ik wil dat van de publicly declaren hier beim Taufen, dat ik Jezus volgen doe. En ik lade aan, jeder dag, dat hij mijn leven wieder beter merken der. Jezus in naam. Hi, my name is Nick Lowen, and I want to get baptized today as a public sign that I have accepted Christ, and I want to follow him for the rest of my life because in my past I've gone through things that when I look back I see how God has put people in my life to bring me to where I am, and that even at the time when I saw that I was completely alone, or so I thought, I can look back now and say God has been leading people in my life to bring me to where I am, and I want to get baptized because I believe in Christ and that I want him to lead me and I want to follow him for the rest of my life. Hallo, mijn naam is Thurman Klaassen. Ik zie im christlichen Heim abgewachsen. Meine Eltern haben mich von jung an immer von Jesus gelehrt. Und ich war mich von etwas getroffen lassen, das ein Beweis von meinem Glauben an Jesus. Good morning. My name is Sandra. I am the proud daughter of Elena Alfert Rempel, and as of recently, the wife of a really wonderful young man named James Blatz. I'd like to share just a short testimony with you this morning. I've had a relationship with God all my life, but it's taken its ups and downs. And I came to this church for the first time 2 years ago, and I felt the presence of God here for the first time in a long time. And I had to reflect for a while on why I had been missing out on God for so long and why I found him in this specific place. I realized that my life had 2 entirely different sides, and it was I who was living only in one. God's Spirit was so at work in my life over here, but I was caught up over here in the physical, the emotional, and the confusing struggles of humanness. I like to think that God took drastic measures to direct my attention to him. When I moved here to Mexico, he brought people into my life
who were very intentional about their faith. Specifically, my husband James, my sister Angelina, and all the friends I made here at church, they pointed my attention to all the things that God was working on. As a part of what I've learned through these people is that we gain a better understanding of God when we obey Him. And to me, that is so exciting, that God has given us instructions that will lead us exactly to Him. God's plans for us are so intricate and so beautiful, and they're revealed to us when we actively obey Him. So that is my reason for choosing to get baptized. It is an act of obedience to what God has called me to do. Thank you. Ist kraftig und so viel starker König von Himmel, ich selber auch. Grote Oma, die sind vernommen, stammt von Wunder, König in Herrlichkeit, ich selber auch. Fallen genoeg, de zon stand je lucht, mijn spieren steed door en dat wil mijn Christus terug, juist die leven aan, door ik nu vrij kon zijn. Ik zing voor, dat u dies voor mij. Je brengt ons trouwen, verstrig in ordnung, de wezen kingen, zijn zinnen dachten, wat dat de koning, hij selber alles, wer viert de länder, met rijke woorden, schiet us de zon in de herrlichkeit, dat dat de koning, hij selber alles. Es wundervolle genug, dir das Verstehen leid, es wie ne steht durch ein. Sing for Lord du dies for God the somme jeg stort ved Hans ju alt jeg tjener ikke vandret grov God the somme jeg stort ved Hans ju alt jeg tjener ikke vandret grov God the somme jeg står ved Hans ju alt jeg tjener ikke vandret grov God the somme jeg står ved Høj står jeg står i des wundervolle Gnade Das Verstehen leid Am Smine steht du ein Juist die leven aan Door ik nu vrij kon zijn Oh, Jesus, ik
whose goodness faileth never. I'm nothing like if I am his, and he is mine forever, and he is mine forever. Where streams of living water flow, my ransom soul he leadeth, and where the verdant pastures grow, with food celestial feedeth. Never failing, ruler of my heart, everlasting, lover of my soul, on the mountain high or in the valley low, the King of life my shepherd is, the King of life my shepherd is. Lost and foolish, off I strayed, but yet in love he sought me, and on his shoulder gently laid, and home rejoicing brought me. In death's dark veil I fear no ill, with thee, dear Lord, beside me. Thy rod and staff my comfort still, thy cross before to guide me. Never failing, ruler of my heart, everlasting, lover of my soul, on the mountain high or in the valley low, the King of life my shepherd is, the King of life my shepherd is. Never failing, ruler of my heart, everlasting, lover of my soul, on the mountain high or in the valley low, the King of life my shepherd is. Never failing, ruler of my heart, everlasting, lover of my soul, on the mountain high or in the valley low, the King of life my shepherd is, the King of life my shepherd is. So through all the length of days, thy goodness faileth never. Good shepherd, may I sing your praise within your house forever, within your house forever. Sometimes I just wanna start over, 'cause everything looks like a wreck, and I need the courage to carry on, 'cause I can't see what's ahead. And there are places I've wished I could be, battles I've wanted to win, dreams that have slipped through my hands, I may never get back again. But I'm still a dreamer, a believer. Oh, I lost my faith in so many things, but I still believe in you, 'cause you
Ja, dat scheint so weit. Yes! Woo! Så vi var det næste set von testimonies her. Bloß dat je dat weet, wanneer je tof wordt, en wat je tof in de naam van een vader en een zoon en een heilige Jezus. En bis dat klaar is. En je hebt beschouwd is vandaag 4, amen? So we worden het nächste rie testimonies hier. Het eerste set weer meestens dads, some uncles. Wat hij een halve tof. Next waren Pastor John en Steve aan tofen. Aber we waren weer uit voor de testimonies. Ik geloof dat Lily Kran. You're up next. Hi, mijn naam is Lily Kroon. Ik ben God dankbaar dat hij mij ziet is en dat hij niet van mij opgegeven heeft, ook wanneer ik veel moest hebben. Ik geloof aan Jezus, ik heb hem aangenomen als mijn redder en als een bewijs voor mijn nieuw leven wil ik mij laten taufen. Ik krijg hier in zijn Bibelvers, dat zijn Römer 10 vers 9, dat zegt, if you openly say Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from death, you will be saved. Hi Ola, mijn naam is Jessica Freus en ik ben dankbaar van de dingen in dit leven. Over dankbaarste zijn ik dat Jezus mij wichtig genoeg voor mij traden. Ik weet dat is mijn raad en mijn leuze en doordat wil ik mij van dir troffen laten. Dankzij. Buenos días a todos, mi nombre es Luis Madrid. Yo nací en una familia católica y siempre anduve el camino a mi manera, sin pensar ni preocuparme por nada. No asistía a la iglesia, nada más que días de celebración, hasta hace 4 años que mi novia, que hoy en día es mi esposa, me invitaba a la iglesia. Y había domingos que sí venía como oyente y no entendía nada. Y había otros que yo le daba cualquier pretexto para no venir. Pero ella nunca dejó de insistir y cada vez más yo sentía que algo me jalaba aquí a la iglesia. Yo sentía una sensación muy fuerte y hubo un domingo en la cual hubo una discusión muy fuerte en casa. No quería venir a la iglesia. Y cuando entré a la iglesia hubo una canción en alemán que no le entendía, pero igual Dios me decía que tranquilo, no pasa nada, respira. Y en ese momento no me explicaba lo que me estaba pasando, hasta que después el pastor Johnny me explicó lo que me había sucedido. Y con ayuda de él fue que yo acepté a Jesús en mi vida. Hoy he entendido que Dios siempre ha estado ahí en momentos malos y sé que Él tiene un plan perfecto para mí. Ahora comprendo que gracias a Él es donde estoy ahora y quiero mostrarles a todos que yo he decidido bautizarme, que he vuelto a nacer y que tengo la dicha de hacer esto junto con mi esposa. Yo he decidido dejarme guiar por Él. Gracias. Buenos días, mi nombre es Wendy. El momento que acepté a Jesús en mi vida fue a los 12 años en un campamento bíblico, después de haber perdido a mi mamá. Dios me acompañó en esos y en otros momentos muy difíciles y fue el único que me ayudó a sanar. Agradezco a mi papá por habernos inculcado ir a la iglesia, a mi mamá por habernos permitido asistir a la iglesia cristiana. También les agradezco mucho a mis tíos Juan y Margarita porque han sido un apoyo incondicional. Siempre vieron por nosotros e insistieron que no me alejara de Dios por más difícil que fuera la situación. Hoy me bautizo como símbolo de que quiero seguir teniendo a Dios en mi vida, quiero crecer más y que nunca nos falte nuestro matrimonio. Gracias. Good morning, mijn naam is Jimmy Ans en ik loop me van jou taufen te mijn stad Noorderzande God. Dankeschön. Mijn naam is Peter Wall. Dat leven dat ik hier in vlees leef, leef ik in geloven aan God zijn en zijn,
dat mij goud weer en zich zelfs voor mij aanjuif. Galater 2 vers 20. Ik ben God dankbaar dat hij voor zo'n zinde als mij ook lief had en mij geraad heeft. Als ik 13 jaar oud weer, dat weer aan eens uwens durch eine Botschaft aus der Heilige Geist zu mir redet, erkann ich, dass ich ein Sünder wird und dass ich Jesus brauche, dass ich nicht brauche verloren gehen. Und du nimm ich Jesus an als mein persönlicher Heiland. Nie bin ich Gott vom Herzen dankbar, dass ich ihm nach ihm vertrauen kann und dass er so viele gute Dinge in meinem Leben all getan hat und mich so wundervoll geführt hat. Und deswegen will ich it live te arm, mi duipen looten en am doin. Good morning. Mijn naam is Jimmy Wolf. Vele van jullie kennen mij. En ik ben in christelijk heim opgewassen. Ik ben er zeer dankbaar voor. Ik heb kunnen dol trouwens een stichting durch dort. En God heeft mij gezegend over de tijd. Hij gleicht mij, hij läuft mij en ik ben waar ik geboren is. Ik had beklein mijn angst. Ik wist niet hoe ik would zijn, wanneer ik would sterven. En de Heilige Geest reed te mij. Waar een dag, we voeren naar overkwijting. En ik zat er en zo. Ik had niet gedacht, ja, wat would passeren. Maar ik vang aan te roeren. Roeren is nog nergens zo, ja. En ik bekam me er en zo. Hij met me vrij van angst, van alle schuld wat ik had. En ik ben er zo dankbaar voor. Ik ben dan te de tijd 12 jaar oud. En als ik dem länger geworden, dat ik me 12 minuten da, ben ik bij mijn radung op de Pfeiler. Wanneer ik me fan feuern deed, dan verlet mij raad. Maar ik door zware tijden ging, dan verlet mij ik weer verdampt. En wat God mir die Augen aufmerken deed, en hij weiß mij dat het in Johannes 16:40, du sagst dort, wer man am Glauben hat, der hat das ewige Leben. So, ich fange meine Radung an, auf den Glauben zu bauen, und ich bin dankbar dafür. Er hat mir über die Zeit geholfen, und ich konnte dort treffen zum Stich kommen, dort. Und ich bin besonders dankbar für meine Familie, die haben für mich gebetet, für Freunde. Dankeschön dafür, und auf den Glauben, was ich mich von ihnen hoffen lassen. Dankeschön. My burning heart is to take it in. As I behold your beauty with unworthy eyes, the only song
für diese Botschaft durchhören. Für mehr Informationen bitte findet uns im Internet bei lebenswasser.org.